Einstein zei het al, als de insecten uitsterren, en hij hier het inderdaad hoe de bijen, dan wordt het nog 2 jaar en dan ben de meeste knik voort. Het binnen alarmerende woorden van Peter de Boer, insectenspecialist. Hij maakt een botzwargen over de bij. Al 70%, oftewel 34 van de rond 200 soorten bijen binnen verdwenen in Friesland. Er moet dus wat barren. In Ljout doggen ze wat. Op de Prinsenhofskwallen. Wordt werken om vogelhuisjes en insectenhotels en wordt greenplanten. Anders kunnen ze de winter misschien niet overleven, omdat ze geen goed huisje kunnen maken. Er zijn plantjes aan het planten om de tuin mooi te laten maken en diervriendelijk. Diervriendelijk? Ja. En waarom is dat zo belangrijk? Nou, dat de dieren ook een goed plekje krijgen op de wereld. Een mooi initiatief, maar het is net genoeg. Want als de bijenstand nog minder wordt, had dat gevolgen voor alles. Het is heel erg slim omdat bijen zorgen voor een groot part voor de bestowing van uw voedsel. Dus paardenbjem, appelbjem, maar ik planten in de natuur zoals wielgen en heide worden bestoot door blombezieken, zoals wilde bijen. We kunnen net maar teruggaan op deze manier, want dan gaan er steeds meer schakeltjes uit het ecosysteem en op een gegeven moment krijg je plagen. En dus moet er wat barren. Ik denk dat die het is voor actie. Er moet als de bliksem een insectennetwerk komen. En dat is eigenlijk een soort mini-ecologische hoofdstructuur. Meer is wat minder de bermen. Meer is wat minder die gas, laat de blomkes dus uitbloeien. En in de grijden bij de boeren, helpt de boeren om bijvoorbeeld randjes langs hun weiland steen te laten, zodat er nog wat blomkes binnen. We moeten weten dat menen op zich natuurlijk mag er wel meer worden, maar dat kan wel wat minder.